Het eerste PC-gericht is Kreuntrog Tiesbalt. PC. Bilds eigen. Hij is buiten. Voor. Overlopen. Kom maar weer. Frek, wat doet mijn hand misseer? Hé, Dalmantie, wat zou stouw? Zoek die bal. En wat zou je nou? Beeldse kaatsers en PC. Gek van Baltie, alle twee. Oorzenga, Wassenaar, Bieremaas en Leeuwens 2. Door de beeld. Klaas Keut en Groen. Wallendals in zaken Porten, Pieter Jetsen en nog meer. Kaatsers van een Waddenzee. Voelt het mysterie van PC. Aren uit Schelpen. Kaatsersbloed. Sterke arms. Die prijs ruikt zoet. 150 is de stand. Reken op het Beeldse land.